Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Ja, welkom terug bij een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag. Het tweede gedeelte alweer. We zijn nog altijd bij de Intratuin-vestiging in Heerlen. En hier is het vandaag feest. Hier is vandaag Ladies Night. En dat is extra speciaal natuurlijk ook voor onze artiest. Want die mag optreden. Rowan, welkom voor alleen maar vrouwen. Dat kom je vaak voor, denk ik, of wel? Nee, hartstikke leuk. Ja. Je bent te gast hier bij ons. We kennen jou natuurlijk nog van X-Factor, weliswaar van een aantal jaren geleden. Voor de mensen die jou wat minder goed kennen, laten we nog heel even kijken naar een stukje van toen uit de live shows. I said you wanna be starting something, you got to be starting something. I said you wanna be starting something, you got to be starting something. Too high to get over, too low to get under. You stuck in the middle, and the pain is thunder. Too high to get over, too low to get under. You stuck in the middle, and the pain is thunder. Ja, Rowan, X-Factor, je werd vierde uiteindelijk. En wat is er daarna allemaal gebeurd? Daarna ben ik vooral bezig geweest met optreden. Het eerste 1,5, 2 jaar eigenlijk alleen maar opgetreden. Ondertussen ben ik eigenlijk bezig geweest met zoeken naar de juiste mensen om mee te gaan werken. Om een album, dat was mijn droom eigenlijk, een album maken. En eigenlijk pas sinds 2011, dus eigenlijk 2 jaar later, ben ik begonnen met een productieteam. En de eerste resultaten zijn inmiddels... Ja, nieuwe cd die is er. Ja. Ik kan me voorstellen, zeker na zo'n talentenjacht, als je wint, dan gouden berg en iedereen boekt je natuurlijk meteen. Hoe gaat dat voor iemand die net niet wint? Val je dan in een soort zwart gat na afloop of hoe moet ik dat zien? Nee, op zich is het wel zo dat je eigenlijk genoeg werk hebt, de eerste 2 jaar eigenlijk. Alleen, er zijn natuurlijk allerlei talentenjachten, zoals iedereen weet. Dus op een gegeven moment dan komt er weer een nieuwe talentenjacht en dan gaat het weer verder naar de nieuwe lichting. Dus ja, wat vind je daarvan überhaupt? Dat er zoveel shows naast elkaar zijn. Van Idols tot en met The Voice, tot en met X-Factor. Wat heb je nog meer allemaal gehad? Ja, je hebt een heleboel. Popstars, wat is het allemaal? Ja, popstars. Ja, ik denk op zich is het hartstikke leuk. Vooral voor de mensen die kijken, want het is toch elke keer weer een succes. Ook, je ziet het nu ook met The Voice, dat er gewoon elke Ja, we vragen ons steeds af, waar komt het talent vandaan? Waarom is dat nog eerder boven water komen drijven? Ja. Maar ik denk, zeg maar, voor dit soort dingen gaat het vooral om het amusement van de kijkers, zeg maar. En is het denk ik voor een artiest een keer leuk om mee te maken. Het is nou niet zo dat je dan vervolgens direct een wereldster bent, maar het is wel zo dat je maakt heel veel mee en je doet heel veel ervaring op. Dus ik denk dat het voor elke artiest gewoon een keer goed is om een keer te zien, zeg maar. Ja, je bent begenadigd met een goede stem. Maar je hebt ook, heb ik begrepen, uitstekend rechtervoetje. Want het had niet veel gescheeld, dus je was zelfs profvoetballer geworden. Ja, klopt. Ja, goed dat je weet dat het mijn rechtervoet was, maar met links kon ik echt helemaal niks. Maar, dat was een goede gok. Ja. Nee, maar klopt. Ik ben heel fanatiek altijd bezig geweest met voetbal eigenlijk. Je hebt in de jeugd bij FC Groningen gespeeld en kon zelfs een profcontract tekenen. Ja, en vervolgens had ik nog een aantal keren kans om toch het profwereldje in te gaan, zeg maar. Maar ja, uiteindelijk niet gedaan. Ik had andere prioriteiten, zeg maar. En dat was de muziek? Ja, ook. En dus dan schip je er een beetje mee, zeg maar. Geen spijt van? Nee, helemaal niet. Nee. Het is allebei natuurlijk een artiestenbestaan, om het allemaal zo te zeggen. Het lijkt eigenlijk heel veel op elkaar, hè. Dus prestatie en dat soort dingen. Dus hartstikke leuk. Ja, 2009 dus X-Factor. Jouw coach toen was Angela Groothuizen. Klopt. Kom je die nog wel eens een keer tegen? Volgt die jou nog steeds? Ja, ik heb nog altijd contact met haar. En het is zo dat zeg maar het huidige productieteam waar ik mee werk, dat is eigenlijk dankzij haar ben ik bij hun gekomen. Een aantal experimenten gedaan, maar even zo te zeggen met een aantal productieteams. Ik was toch niet tevreden. En toen heeft Angela gezegd, goh, weet je, dan weet ik wel een aantal mensen die misschien wel bij je passen. Nou ja, en dat was dus ook zo. Dat klikte prima, ja. Ja, je ging aan de slag. Je hebt nu een cd, er komen nog wat singles aan. Jouw nieuwe single ga je zo meteen doen. My Son. Uiteraard dus opgedragen aan je 2 zoontjes inmiddels, hè? 2 zoontjes. Ik heb 1 zoon en 2 dochters. 2 dochters, kijk aan. Nou, dan, waarom dan de zoon, niet de dochters, joh? Ja, nou kijk, op het moment dat we aan het schrijven waren, zat ik helemaal in het moment van dat mijn zoon geboren was, zeg maar. Dus ik dacht eigenlijk nergens anders aan. Dus het was eigenlijk heel logisch dat er in ieder geval 1 liedje daarover ging. Ja. En dit zijn de dagen voor Kerstmis. Dat is natuurlijk het familiefeest bij uitstek. Hoe ziet kerst bij jou eruit? Ja, met mijn familie, hè. Lekker thuis. Ik moet wel optreden helaas, maar niet allebei de avonden. Dus, Je hebt dat vrijgehouden. Ja. Het wordt tijd voor een nieuwe single. Oké. Zullen we maar een keer gaan doen?
Laten we het doen. Oké, dames en heren, voordat ik hem ga aankondigen, heb ik eerst nog een prijsje voor u weg te geven. Namelijk, we zitten hier bij de Intratuin in Heerlen. Die zit op de Woonboulevard. En namens de Woonboulevard mogen wij een stylingadvies ter waarde van €199 voor uw binnenhuis weggeven. Het enige wat je daarvoor hoeft te doen is even naar Facebook te gaan. Ga dan naar TVL Nederland. Daar staat een mooi bericht over deze actie. En als u dan klikt op Vind ik leuk, dan maakt u kans op dat stylingadvies van €199. Nou, dat gezegd hebbende is het tijd voor muziek. Dames en heren, mag ik een groot applaus voor Rowan. Can't forget the day I first saw you. The best of both worlds came together. You made my dream come true. Fill my life with pride and joy. Sparkling eyes just like your mother. Damn, you're such a handsome boy. From the first steps on the floor to the things that make me know you more. I wanna be there through it all. Oh, let me guide you, son. That's what a father's for. Every day I love you more and more. Always know you bring me paradise. I thank the Lord you came into my world. I will try to guide you through your life. Do the things you want, but set goals too. When you believe them, follow through. Just trust me when I say you got the spirit, don't let them take it. Keep it strong so no one breaks it. I sure got hope for you. From the first steps on the floor to the things that make me know you more. I wanna be there through it all. Oh, and let me guide you, son. That's what a father's for. Every day I love you more and more. Always knew you bring me paradise. I thank the Lord you came into my world. I will try to guide you through your life. I thank the Lord. I will guide you to the end of time, yeah. So love me, yeah, yeah. I thank the Lord. I thank the Lord. I will try to guide you through your life. I love you. I wanna know all of the things that you are going through. I work harder so you can lead the life I want for you. So love me, I'll try. I love you. I believe you got the spirit. Don't you let anyone take it. You're my son, I'm your father. I will love you forever. Yeah, I love you, my son. Ja, dat was hem. Rowan, dus bekend van de X-Factor. En nu is even aanbeland bij ons leukste onderdeel. Maar voordat we dat gaan doen, ga ik heel even vragen of alle dames hier op de Ladies Night nog een beetje naar hun zin hebben. Dames, is het gezellig? Ja! Dat klinkt helemaal goed. En we hebben ook het publiek van al die dames hebben we een mooi slachtoffer, schuinstreep, vrijwilliger gevonden. Wie zit hier? Angelique Hamers. Angelique Hamers, uit? Brunsum. Brunsum. Van gewoon kerststukjes maken. Is dat iets wat je al eens lekker gedaan hebt? Ja, gelukkig wel. En dat vind je leuk? Ja, heel leuk. Wat De is... gezelligste tijd van het jaar. Ja, de kerst sowieso. Ja. Ja. Zeg, wat is het grootste misverstand dat u heeft over kerststuk? Wat is het moeilijkste? Iets te creëren wat lang blijft staan. Nou, dan gaan we daarover beginnen. Want Romeo Sommers, welkom. Ja. Trendwatcher bij Intratuin. Jij weet alles ook van kerststukjes. Ja.
En een hele goede vraag al meteen. Laten we daarmee beginnen. Wat moet je doen om het zo lang mogelijk vers te houden en goed te houden? Nou ja, de mensen die vaker kijken weten altijd dat ik een trucje uithaal. Ik gebruik vaak levende materialen. En ik doe daar vaak een combinatie met zijde. En dat is wat vaak mensen niet zo snel durven te doen. Maar daardoor blijft het wel heel erg lang mooi. Want dat zijde blijft dat kleuraccent geven. Dus dat is eigenlijk een hele simpele tip. En daarnaast, ja, het zelf maken van stukjes is echt een trend van dit moment. Afgelopen jaar zagen we het al met gebreide kerstballen. Ja. Nou, dat gaat alleen maar steeds verder en verder. En we gaan steeds meer zien dat mensen leuke dingen willen maken. Me-time, tijd voor jezelf om dingen te maken. En dat gaan we vandaag ook doen. Oké, nou, die eerste tip heb je al in de tas. Oké, dankjewel. Romeo, wat gaan we maken? Nou, ik zat te denken, mijn vrouw die zei, ik heb wel eens vaker dingen gemaakt, maar eigenlijk meer zoals hier op tafel staat, met allerlei decoratiematerialen, maar weinig met levend groen. Ik dacht, dan ga ik laten zien wat je kan doen met levend groen. En ze had er een jaar gedacht om spullen buiten neer te zetten, want vaak heb je zo'n tafel als deze buiten staan in de winter. Ik dacht, nou, we gaan een bloemstuk maken, een kerststuk, voor buiten op tafel. Oké, dus wat tegen alle weersinvloeden bestendig is. Ja, het kan prima buiten blijven staan. Goed. En daar heb ik gewoon een bak voor gepakt die ik over had van de zomer. Of je koopt er eentje die je zelf mooi vindt. En ik ga als eerste eigenlijk altijd zorgen voor een basis. En dat doe ik met Hedra. Vaak kijken mensen van een Hedra en dan ga je er dan veel in zetten. Ja, daar heb ik voor Rob van Linden geleerd, lekker vol planten. En in dit geval ga ik er 4 Hedra's in doen. En dan zeggen mensen vaak, het is best wel duur, hè? Om 4 erin te zetten is dan niet te veel. Maar als je dat gaat vergelijken, dat is €3 dat zo'n plantje kost. En dan zet er nou eens 4 in, dan ben je €12 kwijt. En eigenlijk is dat goedkoper dan een bos bloemen. En dan heb je wel een hele mooie basis. Okay. En dan maakt het eigenlijk ook gelijk een stuk makkelijker. Heel simpel, dan doe ik eentje voor. Ik maak er een gat erin. Ik plaats hem iets schuin in de bak. Dus eigenlijk iets schuin. Waarom doe ik dat? Dan zie je dat dit bladeren al makkelijk over de bak heen gaan hangen. Als ik hem rechtop zet, dan blijven ze wat meer zo staan. Door hem schuin te zetten lijkt het al alsof het een wat oudere bak is. Beetje aandrukken. En dan zie je dat het heel simpel aan een mooie overhangende bak wordt. Nou, dan wou ik aan jou vragen of je deze 3 erin wil zetten nog. Allemaal in de hoeken? Ja, allemaal in de hoeken. Lekker gewoon makkelijk verdelen. Dat gaat nog, hè? Ja, dat is makkelijk. Maar is dit ook de trend, Romeo, dan? Dit groen? Nou, Hedra vind ik altijd gewoon een hele prettige basis om mee te beginnen. Omdat het niet zo duur is. Je krijgt dan wel al gelijk een mooie volle bak. En je ziet dan wat mevrouw nou doet. Je hebt het een beetje in de punten gezet. Dan doe ik uiteindelijk waaier het hier dadelijk een beetje uit. Op deze manier. Dat die bak al gelijk lekker vol kijkt. En dan ga je kijken van wat vind ik nou mooi. De trend van dit moment is een beetje de nostalgie en het romantische. En daarin kwam ik die Helleborus tegen, deze. Dat vond ik zelf een hele mooie plant. Heeft ook een beetje het romantische, die wil ik erin gaan combineren. En zo'n Coteria, die rode besjes. Nou, het rood-witte en misschien ook een klein beetje roze bij, zou ook nog kunnen, is echt de trend van dit moment. En wat we dan gaan doen is gewoon heel simpel. Even die plant eruit halen. En dan ga ik hem willekeurig ertussenin zetten. Dus ik vind het mooi om er hier eentje neer te zetten. Dan is het misschien leuk om hier een rode tussen te zetten. En zo ga je het een beetje kriskras verdelen. Het hoeft niet perfect te zijn. Er is geen structuur in. Nee, dat hoeft niet. Nee, gewoon echt een beetje natuurlijk houden. Oké, prima. Dus denk dan, kijk, dan is dit bijvoorbeeld een mooie plek om er eentje in te zetten. En zo ga je willekeurig eigenlijk verder. Ik zal deze eruit halen, die zitten best wel strak in de pot. Dan kan u ze erin zetten. Deed je dat thuis ook al zo of niet? Nee, meestal maar 1, 2 bloemetjes in de pot. Ja, en dan was je vol of... Verhalen trokken een beetje uit elkaar. En rood en wit, is dat ook een beetje uw kleuren met kerst? Of, Nee, dit jaar niet. Ik heb elk jaar een ander thema. En wat is het thema dit jaar? Bruin, wit, zilver. Bruin met zilver. Ja. Oké. Romeo, bruin met zilver? Ja, nee, dat zie je dus ook wel. Je ziet op dit moment het natuurlijke... Je hebt eigenlijk 4 stromingen. Je hebt de romantische stroming, wat een beetje dat roze in zich heeft en die witte tinten en sneeuw. Dan zie je ook een stroming met wit en natuurtinten, bruintinten. Vaak ook met een mooie blauw accent. Je ziet het rood-wit, wat we vandaag gaan doen, heel duidelijk terugkomen. Alsjeblieft. En daarnaast, wat echt helemaal hip en gek is een hele bonte mix. Gewoon echt een hele hippe mix met allemaal felle kleurtjes door elkaar. Oké. Hey, maar ze doen het wel goed, hè, Romeo? Het gaat goed zo, hè? Ja, het gaat perfect. Zie je, nou zou ik denken, hij is ver vol. Hey, nee, we gaan nog veel voller doen. Ik wil gelijk een mooi resultaat hebben. En dan zou ik hem hier daar nog eentje doen. Ja. Alsjeblieft. Kijk, ik hou ervan om hem gelijk iets voller te zetten. Als je nu gaat kijken, ben je uiteindelijk misschien zo'n €25 kwijt. 15 tot €25 aan bloemen. Als je een grote bos bloemen koopt of een bloemstuk voor de kerst, ben je dat ook kwijt. Dus naar verhouding wil je eigenlijk te snel stoppen. Dit is je basis. Dan wil ik het potgrond niet meer zien. Wat ik dan prettig vind is om met het mos
Gewoon even tussendoor alvast kijken van waar zie ik wat potgrond. Dan leg ik wat mos tussen. Dan krijg je die hele natuurlijke uitstraling. Dus dat is gewoon heel eenvoudig. Even kijken, zit er ergens een gaatje? Daar leg je dat mos tussen. En ben je dan klaar? Want volgens mij is je dan helemaal vol, toch? Nou ja, je kan dan zeggen van vind ik het is voldoende. Maar ik wil eigenlijk het maken alsof het een stukje natuur is die ik heb opgepakt en zo in die bak heb gelegd. En we gaven net al aan mevrouw voor de natuurlijke mooi, dus ik heb ook wat takken gepakt. En wat ik hier dan leuk bij vind, is helemaal heel simpel. Op een gegeven moment zo'n tak ertussen te leggen. Ik heb er hier nog 2. Heel mooi. Het is mooi hè? Door een stukje natuur eraan toe te voegen, zo'n tak, maak je dat hij net even wat natuurlijker wordt. Van de Brunse maar hij, hè? Dat zou niet mogen, hè? Als je zegt het hoeft niet, het hoeft nu ook niet hè? Ik zit er altijd even te kijken van, Ja. wat oogt het beste. Ja, Zo kan ik soms uren doorgaan om te kijken van, dat is de ja perfecte. zo lang hebben we dan weer niet. Moet het maar, symmetrisch zijn, Romeo? Moet het symmetrisch zijn of maakt het allemaal nee, geen zak uit? eigenlijk moet je het zo maken wat jij zelf mooi vindt. Dat vind ik het allerbelangrijkste. En dan wat ik eigenlijk daarna wil doen... We zijn aan het vechten met de potjes. We gaan het gewoon zo houden. Eentje vind ik zelf ook wel mooi. En wat ik eigenlijk wil doen is, dit bloemstuk wil ik 's avonds, als het donker is buiten, ook nog zien. En wat heb ik nou gedaan? Ik heb hier clusterverlichting gepakt. Dus zo'n stoel met heel veel lampjes erin. En die is van buiten. En wat ik dan doe is, ik ga die heel voorzichtig hier een beetje zo tussen die plant in stoppen. Dat je dadelijk de lampjes alleen nog ziet en het draad niet meer. Dus op deze manier. Dus dan kan je hem eigenlijk hier zo onderdoor nog een beetje wegwerken. Achterlangs. Dan heb je een paar weken geleden als met licht gedaan. Dus dat heb je verteld, daar zit geen gevaar in voor brand of zo, toch? Nee. Dit is buitenverlichting. Er zit dus ook extra zo'n travo aan, zodat er laag stroom op zit. En die is ook echt geschikt voor buiten. Je moet niet binnenverlichting voor buiten gaan doen, want dan zit je met het probleem met vocht. Ja. Maar dit kan het gewoon hebben, dat is geen probleem. Oké. Lukt het? Ja. Het gaat Die dus gaat- niet over de tak heen. Ja, maar ik zal hem hier langs leggen zo. Kijk, Oké. een beetje onder die tak door, zo. Dan gaan we het een beetje wegstoppen. Deze gaat achterlangs. Ik steek meestal de lampjes in en dan ga ik het dan verspreiden. Ja, maar dit is, Ja. en dit is de clusterverlichting. En wat er nu gaat gebeuren, ik zal het je laten zien. Dan doen we de lampjes aan en dan zie je dat er een heel mooi sprookjesachtig geheel ontstaat. Kijk, En dan dat ga mag je best dus- goed geklapt worden, dames en heren. 5 minuten tijd. En dan als laatste, wat ik al zei, van wil je er nou lang plezier van hebben. En stel dat ze dadelijk uitgebloeid zijn, dan pak ik vaak nog heel even van die zijde takken. En dan een beetje zo aan de zijkanten erbij in te steken. Mag je zelf even kijken. Dan krijg je eigenlijk dat je er heel lang plezier van hebt. Belangrijk wel, heel even een beetje asymmetrisch uitvouwen, dat het niet te gekunsteld kijkt. Ik steek hem vaak een beetje in de buurt van het hout. Ja, dus aan deze kant zou ik er ook nog eentje kunnen steken, zo. Deze kant een beetje. Iets meer verfrommelen. Daardoor kijkt het wat echter, zie je, op die manier. Nou, eigenlijk vind ik hem zo goed. Als je zegt van ik wil nog een beetje van dit spul erbij in hebben, kan dat ook. Zo. Finishing touch. Finishing touch, een klein beetje aan deze kant. Ik zag de sneeuw nog, Romeo. Ja, en als laatste, kijk, ik vind bij een romantische kerst, maar volgens mij jij ook wel, hoort sneeuw. Dan hebben we dat niet altijd in Nederland. Maar wat ik hier heb is zo'n zak met van die poedersneeuw. En die gebruik ik heel erg veel. En het leuke is, je pakt eigenlijk wat sneeuw en je doet alsof je het vlees gaat zouten. Dan strooi je er heel simpel op deze manier overheen. Doe maar een beetje totdat je denkt van ik vind het genoeg. En wat je dan krijgt is net heel eventjes alsof een vorst over dat bloemstuk is gekomen. Dan krijg je echt die romantische gloed over dat kerststuk. Kijk, dit kan je nu al heel mooi buiten zetten. Komt de kerst eraan en zeg je van hé, ik wil toch wel meer kerst hebben. Dan doe je heel eenvoudig een paar kerstballen op deze manier ertussen. En hier heb ik nog eentje. Op een plek waar je denkt van daar vind ik hem mooi. Dan heb je echt een kerststuk. Zeg je ik vind het nu nog heel even te vroeg. Vanaf. En dan moet je eens even kijken wat mevrouw heeft gemaakt. Dan krijg je gewoon zo'n simpel Ja. bloemstuk. Mooi. Ben je? Ja, zeker. Super. Hè? In 5 minuten tijd. Kan het, ja. Prachtig. Romeo klasse. En dan heb je nog voor een verrassing volgens mij, of niet? Ja. Want ik vind het altijd heel dapper als mensen me komen helpen hier op het podium. En dat doen we elke keer als iemand mij komt helpen. Dan wil ik gewoon degene die me heeft geholpen dit stuk meegeven. Nou, kijk aan. Hartstikke bedankt. Ja, dat is die voor jou. Alsjeblieft. Ja. Romeo, dankjewel weer. Tot slot nog een kleine vraag voor de kerst. Wat zijn nog meer trends? Een paar steekwoorden, een paar zinnen, waar moeten we op letten? Wat ik zelf weer heel mooi vind, is dat we terug naar de traditie gaan. We gaan de kerstboom weer maken zoals we hem eigenlijk kennen van vroeger, toen je nog kind was.
En daarin zien we dus ook dat die ouderwetse kerstboom, de echte dennenboom, die komt weer terug. Oké. Die heeft die nostalgie, maar het mooie ook, hij heeft die echte kerstgeur. En dat gaan we echt zien dit jaar, dat we een kerstgeur, de echte ouderwetse kerst weer terug willen zien. Ja, nog de hele week komen vanuit de vestiging van de Intertuin. Je bent er de hele week bij, dus Ja. we gaan al jouw kersttips nog horen. Dankjewel. U ook bedankt en veel plezier ermee. Ja, nog een applaus voor onze vrijwilligster. Heeft het fantastisch gedaan. Ja, dames en heren, dit wordt ook het einde van deze uitzending van Limburg Vandaag. Maar zoals gezegd, de hele week komen we dus vanuit de Intratuin-vestigingen in Limburg. Zo is een vanmorgen te gast bij de vestiging in Geleen. En dan ook weer meer tips van Romeo onder andere. Meer spraakmakende en boeiende gasten. En natuurlijk ook weer een live optreden. Dus ik zou zeggen bedankt voor het kijken en Geert tot morgen. Hoi! Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.